Ik denk dat ik één van de weinige artiesten ben. Het is toch niet te geloven dat ik 60 jaar geleden of 50 jaar geleden in een jazzclub speelde regelmatig. Jazzmuziek. Met jongens als Pim Jacobs en Ruud Jacobs aan de bas. Dat is niet te geloven. Ik heb een tijd lang gezongen in Hilversum met Skymasters, Vare Dansorkest, Metropoolorkest. Engelse stukken. Prachtige stukken van Shirley Bassey, van Tony Bennett, van Matt Monro. Dat zegt u misschien ook nog wel, hè? Ja, Matt Monro, die had zo'n mooie stem. En dat soort dingen, en jazzy stukken en swings. Ik heb de Beatle-periode meegemaakt. Allemaal een kale kop, in plaats van de Beatles allemaal met lange haren. Dat soort dingen. Dus de tegenpolen. Ik heb 15 jaar of zo Amerikaanse clubs gespeeld, officiersclubs. Geweldige ervaring allemaal. Ik heb een heel mooi leven gehad. En ik hoop dat de komende 15, 20 jaar nog zo mooi zal zijn. Vorige week is mijn drumstel verkocht. Op Marktplaats. Dat stond bij ons in huis. Dus af en toe ging ik er nog wel eens achter zitten. Als ik een vette belastingaanslag kreeg. Dan denk ik, potverdorie, moet dit nou weer, weet je wel. Dan ging ik erachter zitten. Dan ramde ik alles bij elkaar. Ik denk, nou, ik ben toch op. Ik krijg niet meer zo'n hoge belastingaanslag. Dus dan kan het drumstel ook wel weg. En het is vorige week weggegaan. En het deed me toch een beetje pijn. Want er was een drumstel wat ik 40 jaar op gespeeld heb. Wat naar Arabië geweest is, wat naar Afrika geweest is, wat naar Spanje geweest is. Noem allemaal maar op.